Hartelijk welkom bij de Sportarena. En iedere donderdag, zoals je van ons gewend bent, de voorbeschouwingen van de wedstrijden van de Limburgse clubs in het betaald voetbal. Gewoontegetrouw beginnen we bij Rode JC als hoogst genoteerde Limburgse ploeg. En zij hebben na een weekje rust interlandverplichtingen een topper op het programma. PSV komt naar Kerkrooij. Roda had veel om na te denken in de afgelopen 2 weken. Nadenken over wat er misging bij PEC Zwolle, een directe concurrent. Roda verloor met 2-3 en zo Zwolle daardoor weglopen van de degradatiezone. En dan komt zondag PSV op bezoek. Ga ik er maar aan staan. We hebben gezien dat Roda snel kan scoren, maar misschien moet de ploeg van Broodman geen risico nemen om zo lang mogelijk in de wedstrijd te blijven. Misschien beide. Ja. Dat je zegt we willen snel scoren en je moet zorgen dat je lang in de wedstrijd blijft. Dat is wel zo. PSV heeft ook een kwaliteit door ook zelf wedstrijden snel te beslissen en te controleren. Dus je moet goed in die wedstrijd blijven zitten. En zeker niet verschuilen. Je moet ook spelen voor, om die goal te maken. En waar liggen de kansen voor Roda bij PSV? Ja, als je dat bloot gaat leggen, dan gaan andere mensen weer wakker worden. Maar ja, ik heb altijd wel gezegd, tegen elke ploeg krijg je de mogelijkheid om te scoren. Dus ook tegen PSV. Aan de andere kant van het veld is het maar de vraag weer zondag onder de latstijd. Proes ging niet vrij uit bij enkele doelpunten van Zwolle, maar ook Courtois heeft nog niet kunnen overtuigen. Hij is wel fit. Dat weten we niet, dat gaan we bekijken. Ja. We hebben 2 keepers die ook een fouten maken. Dan moet je niet onder stoel of bank steken, dat is gewoon zo. Jonge keepers. Ja, Philip is hersteld en we kijken natuurlijk hoe en of dat de keuze wordt. En ja, de rest is nagenoeg fit, alleen Christian Nemet is nog niet fit. Deze week kregen 6 spelers, voornamelijk routiniers, te huren dat hun contracten niet weer verlengd. Maar dat heeft volgens de trainer geen enkele invloed op de komende wedstrijd. Ja, het zou als sportman slecht zijn als je daardoor laat leiden. Misschien is het berichtgeving niet leuk, om maar zo te zeggen. Maar je bent in dienst van en je moet gewoon zorgen dat de prestaties optimaal blijven, ook naar je collega's toe. Ik heb er nog niks van gemerkt, dus je hebt het net kunnen zien, de trainingen, de beleving, alles is goed. Nu wil je graag natuurlijk winnen van PSV, zo werkt dat. Je moet spelen om te winnen en dat zullen zij ook doen. En we hoeven niet uit te leggen wat de kracht is van hun. Van Rode JC naar VVV en wellicht het de vrije week VVV goed gedaan om toch langzaam de draad op te pakken om naar boven te klimmen. Een moeilijke uitwedstrijd staat op het programma als VVV afreist naar Utrecht. De nederlaag tegen Heracles, de derde op rij voor VVV, kwam behoorlijk hard aan. Het gaat naar rechtstreekse handhaving buurt moeilijk overbrugbaar. Aan de andere kant, veel ploegen pakken onverwachte punten, zoals Zwolle tegen PSV en Feyenoord. Iedereen kan blijkbaar van iedereen winnen. Ja, maar ja, dat is dan natuurlijk ook leuk om naar te kijken. Het was de laatste jaren niet zo erg dan dit seizoen. En ik denk dat het alleen maar mooi is. Hoort er bij het voetbal? Hoort er bij het Nederlands voetbal? Ja, ik denk dat het goed is. Dat het aangeeft dat de breedte beter wordt in Nederland. Dat is alleen maar goed voor het voetbal. Of niveleert het? Zakt het allemaal weg naar een te laag niveau? Nou, ik denk het niet. Want je ziet toch dat bijvoorbeeld de bondscoach steeds meer spelers uit de eigen Eredivisie bij zijn selectie houdt. Dat is ook positief, denk ik. Reuseler is Duitser, is pas 21 jaar en speelt al sinds ze 11 was in Nederland. Toch waren jarenlang een vaste kracht in de Duitse nationale jeugdteams. Maar ja, voor mij zou misschien nog de jeugdelftallen in aanmerking komen. Maar ja, het was de laatste keer onder 18 dat ik erbij zat, tot daar niet meer. Misschien omdat je niet zo erg in de focus staat in Nederland. Maar ja, dat zal wel vanzelf komen. Met prestaties en die zijn nodig om in de Eredivisie te blijven. Reuseler gelooft nog in rechtstreekse handhaving. Ja, we moeten gewoon goed doorgaan en blijven vechten voor de punten. Ik denk dat nog geen beslissing is genomen en dat nog alles mogelijk is. Maar dan zullen de punten niet mogen, maar moeten komen. Bijvoorbeeld komende zaterdag uit tegen Utrecht. En dan van de Eredivisie naar de Jupiler League, waar MVV de goede draad van voor de winterstop weer opgepakt heeft en weer aan het winnen is geslagen. Of er nu clubs failliet gaan of niet, MVV zal zelf de punten bijeen moeten sprokkelen. En dat mogen het toesdoen in de eigen geuzelt als concurrent de Graafschap op bezoek komt. Wisselvalligheid troef voor MVV na de winterstop. Daarom was het misschien toch wel verrassend dat de topper tegen Sparta gewonnen wordt, 1,5 week geleden. Ja, dat is wel zo. Alleen ik denk tegen Helmond kost het toch al zeer dat we
Ja, dat we zeker qua spelers tegen de lijn te pakken hebben. We hebben alleen gewoon pech gehad. En ook bij Vlagen toch gewoon een beetje aan onszelf te danken dat ze de wedstrijd nog goed ingeeft. Dus zo verbaasd wordt er niet over. En als toch de eerste helft ziet bij Sparta, ja, daar hebben we echt gewoon, dat wordt echt een betere ploeg. Kostte toch wel een beetje het oude MVV zien. En dat, ja, gewoon, ik hoop dat dat net op tijd wordt. Al is de achterstand op Sparta weer gekruid naar 5 punten door het faillissement van Veendam. Maar toch, dat MVV meid uit om de prijzen was voor het seizoen niet verwacht. Nee, dat is ook zo. Kijk, veel willen dat willen we nog steeds stelselmatig opbouwen. Van min 8 punten naar een rustig seizoen naar ergens een top 5 positie. Daar hebben we toch wel op gemikt. Ergens rond die 5e plaats. Dat ze wellicht in de play-offs een keer een ronde kunnen verslaan. Dat is nog altijd trouwens de doelstelling. Alleen er is een droom bijgekomen. Zo simpel is het. Maar dan moet ze ook eerlijk zien dat we na de winterstop natuurlijk zeker niet het goed gedaan hebben. Als ze van de 4 toeswedstrijden er 4 verliest, ja, dan is het gewoon ronduit slecht. Zo simpel is het. En vrijdag is het weer toes tegen het sterke De Graafschap. Nou, dan kun je zien dat de Graafschap toch heel veel potentieel heeft. Hè. Die hebben in het begin inderdaad, voor de winterstop hebben ze gewoon ronduit matig gepresteerd. Maar ze hebben wel de cadans te pakken nu. En, ze zijn met een enorme serie bezig. Belangrijk voor ons is om te kijken of ze die vorm die ze toch langzaam weer hebben, of ze die kunnen vasthouden. Dus we zouden tegen hun gewoon eens clean moeten kunnen winnen. Ik denk ook dat dat kan. 2 is, als ze van ze winst, dan zetten ze hun definitief weg. Ik denk al dat ze dan al bijna 5e is. En dat is ook heel belangrijk. Ja, en 3 is het publiek ook gewoon eens verwennen hier in Maastricht. Want nogmaals, 4 van de 5 verleren, dat is ongekend denk ik. Dus er is genoeg aanleiding om de wedstrijd winnend af te sluiten. En last, maar zoals je weet, not least, Fortuna Sittard dat een moeilijke uitwedstrijd heeft tegen FC Volendam. Moeilijk vanwege de tegenstander en moeilijk vanwege het veld kunstgras. Fortuna heeft een moeilijke periode achter de rug. Het voetbal was aardig, maar de punten bleven uit. Waar eerst alles erin vloog, wordt er na de winterstop te veel kansen gemist. Ja, maar ik vind dat het niet alleen het verschil tussen scoren en niet scoren is ook is gewoon een hele globale ding, denk ik. Dat achterin waren we ook iets minder sterk begin van het seizoen. Omdat nu halen we 2 keer de 0. Ja, 1 keer gescoord tegen Almere is gewoon genoeg. Wij hebben ook 1 keer gescoord tegen Helmond, wij hebben ook 1 keer gescoord tegen Go Ahead. Wij hebben toch gescoord. Alleen ja, is gewoon zoals ik gezegd heb, is gewoon een globale fase waar de hele team erin zit, van keeper tot aanvaller. En als wij minder scoren, dan moet je misschien iets minder goals tegenkrijgen, met z'n allen, voorin en achterin. Dus ja, ik vind dat het niet alleen een probleem van goals maken, omdat je moet ook de 0 kunnen houden. En in de eerste fase van het seizoen, dat is ook heel belangrijk geweest. Opvallend is dat het voetbal van Fortuna er behoorlijk verzorgd uitziet, het ganse seizoen al. Ja, ik vind dat voor de Jupiler League met de omstandigheden wat we kennen, dat mensen praten veel negatief over de Jupiler League, maar ik vind dat we moeten ook niet vergeten dat we spelen niet op de veld van de Eredivisie. We hebben niet zelf de conditie. Ik vind dat voor de veld waar we tegenkomen, zeker naar net voor de winterstop of na de winterstop. Ik denk dat als je ook een heel goede ploeg daarop ziet spelen, gaan ze ook verkeerde pas geven en verkeerde aannames. Dus bedoel ik met die weeromstandigheden, met alles, we proberen toch blijven te voetballen. En soms lukt het heel goed zoals u zegt. Soms iets minder, maar ja, dan als we iets minder lukt voetballend, maar als we die punten pakken is ook goed. Zo is het. En lot en gewoon de punten maar gepakt weer. Vrijdagavond in Volendam. Ja, veel succes aan de Limburgse clubs. Dit weekend aanstaande zaterdag in de reguliere sportarena schuiven aan deze tafel aan de assistent-trainer van Rode JC, Rick Plum. We hebben de motor van Fortuna Sittard, Quinn Kruijsen, die hier aanschuift. En 2 spelers hebben we van de Limburg Lions. 2 talentvolle spelers. Dus kieken zaterdag. Hoi!